Hoi allemaal, welkom bij een nieuwe video van CloudWise Academy. Vandaag gaan we het hebben over Google Presentaties. In deze video laat ik jullie 5 tips en tricks zien, zodat je jouw Google Presentatie naar een hoger niveau kan tillen. We gaan gelijk naar tip nummer 1, een timer toevoegen. Voor veel leerkrachten zal het vast bekend voorkomen. Een timer instellen omdat je de leerlingen voor een x aantal minuten zelfstandig of in circuitvorm wil laten werken. Hier zie je een voorbeeldje van een dia met daarin een timer verwerkt. Wanneer ik op diavoorstelling klik, zul je zien dat de timer direct start. Een timer toevoegen doe je zo. Klik op invoegen en kies vervolgens voor video. Zoek een goede timer. Selecteer de goede timer en zet de timer vervolgens op een plek naar keuze. In het rechtermenu kun je aangeven of dat jij wil dat de video direct start wanneer jij de diavoorstelling start, of bijvoorbeeld wanneer jij klikt op de playbutton. Tip nummer 2. Add-ons gebruiken. Wat je misschien nog niet weet is dat je een overvloed aan add-ons hebt. Dit zijn apps die je kunt toevoegen zodat de Google presentatie nog meer functies en mogelijkheden krijgt. Je kunt gemakkelijk een add-on toevoegen. Klik hiervoor op de knop uitbreidingen. Ga met je muis over add-ons en klik vervolgens op add-ons toevoegen. Hier kun jij scrollen door de add-ons die voor Google Presentaties bestaan. Ik laat je 1 add-on voor Google Presentaties zien, namelijk Slido. Met deze add-on kun je bijvoorbeeld een poll starten of een volledige quiz verzorgen. Hierdoor heb je een laagdrempelige ijsbreker die direct de aandacht trekt. Let wel op, het zou kunnen dat het op jouw school niet mogelijk is om een add-on zoals Slido toe te voegen. Vraag dit na bij jullie ICT-coördinator. Tip nummer 3. De grootte van je Google-dia wijzigen. Wist je dat je Google-presentaties voor veel meer doelen kunt gebruiken dan alleen lessen of een dia-presentatie? Denk bijvoorbeeld aan nieuwsbrieven, uitnodigingen of werkbladen. Je hebt de volledige vrijheid om zelf de grootte van je dia's in te stellen. Wil je bijvoorbeeld jouw dia in A4-formaat, zoals je in dit voorbeeld ziet? Klik dan op bestand. Kies vervolgens voor pagina-instellingen. Kies voor aangepast en vul hier jouw eigen formaat in. Tip nummer 4. Een afbeelding of tekstvak linken naar een specifieke dia. Zelf ben ik groot fan van klikbare links maken in Google Presentatie. Daardoor hoef ik niet door alle dia's heen te klikken, maar kom ik direct op de juiste dia terecht. Je kunt het op verschillende manieren gebruiken. Hier zie je een voorbeeld van een vraag met 3 antwoordmogelijkheden. Ik kan ervoor kiezen om elk tekstvak naar een andere dia te linken. Hierdoor ga je op basis van je antwoord naar een bepaalde dia toe. Maar hoe heb ik dat gedaan? Ik klik eerst op het tekstvak en vervolgens klik ik op het linkicoontje in de werkbalk. Hier ga ik op zoek naar de dia waarnaar ik wil linken. En als ik nu op het tekstvak klik, dan zul je zien dat ik naar de goede dia word geleid. Tip nummer 5. Diavoorstelling delen met je leerlingen. Wil je jouw gemaakte presentatie delen met de leerlingen en wil je dat de leerlingen direct de diavoorstelling voor zich krijgen? Deel dan de presentatie als publicatielink. Dit doe je door op bestand te klikken, vervolgens met je muis te bewegen over delen en vervolgens te kiezen voor publiceren op het internet. Klik vervolgens op publiceren en op oké. De link die hier nu tevoorschijn komt, die kun jij delen met jouw leerlingen via bijvoorbeeld Classroom. En als de leerlingen deze link openen, dan zul je zien dat ze in de diavoorstelling terechtkomen. Dit waren onze 5 tips over Google Presentaties. Heb jij zelf ook handige tips en tricks die je wilt delen? Reageer dan onder deze video. Wil je meer van dit soort handige tips en tricks? Vergeet je dan zeker niet te abonneren, zodat je op de hoogte wordt gehouden.